bitch, actually. Ik ben een moeder. Haar hersens waren opmerkelijk gespierd. Filijnen. James Filijnen. Ik dacht de hele tijd. Die vreemde schaamlip om zijn geladen revolver. En ik kutpijp hem net zo lang tot hij me dwars door het bed schiet. Het is toch al mooi als we een beetje knuffelen. Ik heb het wel gehad met dat geseks. Denk jij dat een vreemd gaat? Ik denk niks, vraag alleen wat. Ja, zo is het wel genoeg! Filijn. Het ergste is, ik hou niet eens van mensen zonder relatie, namelijk het zelf. We hebben het hier over mijn toekomst, Filijn. Dus jij vertelt niemand dat je met je vingertjes een andere vrouw's kut gaat zitten vroeten, zodat de shock en de spanning bij mij groter zijn. Ja. Film is gewoon veel beter. Dankjewel, Ronald. You wanna know what happened? My name is Filijn. Yeah, I was about to fuck her. Hou je mond eens een keer! Toneel is mijn leven. Moet je iets zeggen? Wat dan? Een dagje van sorry? Filijn! Het is maar een jongen! You're such a bitch, Filijn. Filijn denkt ook echt dat ze overal mee weg gaan komen. Waarom heeft iedereen toch altijd zo de piek op mij? Je zegt nooit sorry, hè? Nooit toegeven dat je fout is.